Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromowe Wato, Ala de Lucia, de Robert, de Alamalawe, Cardiff ko Archie Apres, Parnu Sufu, Sarana Seipsa, en Bagre Wansani, Takti de Sarana Seipsa, ete wan titel a baka, wan ondertitel Sani, e fo wakare mino sabi, maar dat wan taki a uitgeleid partij voor NDP. Dat na a item, a uitgeleid partij, isap de waga in toko in a toko sa de meki, dat de grandfather nak de bakai, de vader tap de billen, je verstaan, want de tak wel op een bouw no. Me baru o di Noord-Gogo met Zuid, Oost-Gogo met West, winspo def mama sernang, arusturu baniko, en misdang wa jong wanja, omdat zijn de a programma disi, lek va de biji wan de versta sani ya, want toen ne wan verstaan, maar bovenop de verstatori, dat wa jong wanja samsif, mek de jong wan wegwees, taka sana wan samenwerking, aleko harmonica, isabi toki hareka wan, jong wanga biji wang umanga mang. Emis don jangan berawi cash. Brang salobi wang, may baro wang sweet dating, bonding of niti, yung luka programa. Pujaso iti de mechara programa ng Masaya Gambo. Walo tori liftaki wan tuyere, walo sani korte, minpen, hofas, a programa na sa ipsa. Iya! Dus, Barang sa lobiwang lekfau shiba pal de sani sa gebeur Masaya Gambo. Iya. Sayu volg a wikija. Dus, mino sabi, maluko, consens von gewetenswroeging. Nou, weet jongens in korte broeken bota gewetenswroeging. Maar mi grandma bota consens von. Dat want taki ei for you en te for you. Na lekte nyawanya dine pas na you. Dat je go geef over. Mijn taxen. Ja, dan nou, Masaya Gambo, dus, misap, ete, like, yo, fak de mai drink sopi, de mai psa de man limit, isabi dat de man, op een gegeven moment, de man, moro na a promil in a skinto. Dat de man puring. De man puring. As je serve puse kador. Precies, omdat ano wane to, ano ma taking. So, mayere ja, so, ma dis na waye therapy story. Want sepsa, tante Jenny, a edeman fu a uitgeleid partij. Na some kara partij no. A uitgeleid partij, want de waka in wan muras. Isabi wan biji toko. Sani, dat die de waka ini, want de da ina toko. Sa desiref creëer. Die a regering die si ruim op. Isabi tok. Maar de dete e plutera ini, dan de bare suku yepi, dat de kontaki, jong, can you imagine? God forbid, asan this kang, taki, tante Jenny otaki, dat die in een man touw zit in regering, mi gado, if mi pabe de wan koning bo, de wan prins jara. Sabo City. Nee, hier in verstaan boensam taki, mi tak if mi pabe de wan koning, mi bo de wan prins. Ja, dus tante Jenny serf le president keba. Da atak temio seta regeren. De fi luka partij top fu tante Jenny. Dat de allemaal abotor tap de want if de gwa west ni keri, want a song esakaga west. Ja. En if a song opo dape jideng. De borong wat abotor tap de smelter. Je verstaan. Dus in verstaan taki tante Jenny feni tak de man teken een document. Taki de no teka money fa kondere. Wakti. Maar vergeet one word. Moro.
Moro. Moro. Oh, dat mi be wan take it to a same word mi wan gebruiken. Dus moro. Maar dat anotak dati. Maar wasan mi ote yu nana sasa bayo kromo. Abani chibri ma etu dadoro en isapsa abana wa furmeti. Ei fufuru dat ashis ma ekonda ei dok ma etu dadoro dus we sheng. We shi ala de pululu futante yeni zogenaamd fuko horis manas potu. Maar dat nasani mas wakti dus da bijna mi abo herlees no te faya so mi ede. Dus asma do je opolines plafond dat je bij de parlementsvoorzitter. Mooi zo. Dan nou je want make one document voor je eigen partij man kon tekenen. Suma je hoor je as potu man. Jere. Da if dat no sari wakti komi godoro. Dan misa wan loma bij de minister van partij. Ja. Dat de wakai teki omesani leki wagi. Ja. Huh? Ja. Dan ofanga de manati. De man teken tu no. De man teken tu no. Kan nou met de matron Dan wacht if dat no sari. Eigenlijk als mam roko fuchar hoefdraad kon bakana sranan to. Ja. Want dat ben eigenlijk hoefdraad moest ko teken na verklaren dat itu. Ja. Tegen de era masra gambo. Ja. Hoefdraad moet ko teken na verklaren. Van fene charen ko na de sak. Maar de mam char hoefdraad ko meka ko tekenen. Ano hoeft er te wang. Oké, me begin dat to. Nee, door de bank moest kon tekenen. Ook toe. Want dat poort ik kromo suto. Pos par bank. Aport ik kromo suto dis don dape. Dat toch de ne bekende te want alla soort afkati anga van terek dat de rechtszaak dis nanga dati de rek correct kon alleen voor no soroto. Maar soroto. Dan me bedoel taki tante Jenny Luko. Bibe chisi na score op Bijbelgeschiedenis. Dan ben je wansani mea culpa, mea culpa, mea culpa. Dat want taki ik ben schuldig, ik ben schuldig. Dat in Ducata pa podium. De kotaki ik ben schuldig, want ik heb er aan meegewerkt. Dat hoeft er aan chisa kanslo, hè. Want die OMB-actievoorstelling is staat van beschuldiging. Dat je op alleen is plafond. Ja, Ja? die nou werken mee. Werken mee. Ja, hij 26 plus. We nou werken mee. I zorg dat alleen het plafond na pseudo-econoom abul. I sabi toch, u open dat hoeft dat bekijlen money. Maar zeide, en dat na, heet de hamsvraag. Kan die kan leg de jongen uit, voor zijde met de man op een alleen plafond. Luko, Master Gambo, vooral de jongen, kom je tegen jongen sani. Het is niks anders dat ze wisten dat man best boemboen aan de man de bezig. Omdat de man bij de bezig is grabbel. Grabbel de man bij grabbel. Isabi? En hoeveel de jongen vergeet de soort sandisi dat jongen asma bij de DNA voorzitter amara basi voor het parlement. Dat is sap dat jongen dis na alle met visa je kan geven uitleg staat, maar dat je mekadoro op je hoeft dat helemaal. Wel. Maar jere ja zo, want Robert e actie met taki aan verstand apitifi. Dat you broke in chimoni. Sami want taki fusinde met de be op alleen plafond. Omdat a bestaande basis van economie van kondere, de maskater de broken, de nyame de fufura money. Dat die de fufura money de na trafasi moro, dat de biti suku money eleni, dat tradoro etap jiden. Want dat sa de douanga you, nana sasa ba yo koromo, dat de ji paket, fi ori mofo, fi denki, dat ego bung na geen economie, want dan alle soort sanep sa Ja, maar dat is geen welvaart dat man becreëert. Ja. Vacuüm dat man becreëert in de economie. Zo. Dan nodig een vacuüm, die een regering probeert voor een vacuüm dat de man... Is dat het toch? Nee, vier is aan lekker toch? Nee. Dat had die ding. Nee, hij had den fusende omdat a regering die si no wan hoor afvolg dom. Precies. A regering die si wani afvolg die si mus nap nang en tofuta grond tap. Isabi toch? Omdat we al de jaren op subsidie hebben geleefd. En no one kon er moro in een jere tak de man. De man is subsidieer in de konder of de man. De biji kondere. Dat de man subsidiëri
wie kan go concurreren aan een buitenlands bedrijf. Klopt. Dat je kiest subsidie. Je sabi toch. Kan je op landbouwgebied of elektronica of zandij, kies subsidie. Maar als persoon, dan de maar leer je dat je in godoppen je eigen boontjes. Je moet je dingen zelf doen. Je moet je aandeel in een sani, in godoe mee, in een economie van anderen. En nadat je bouwt, de man tak gewoon de firma bouwt. En daarom de maakt je moet je eigen productiviteit ontwikkelen, Masra Gambo. De maakt je te you extra na maat, je verantwoord toe en je char a productie samen na a regering je look you aan see, a trase you char en de ABBP e grow voor anderen. Weet je, boven man begrijp de sandati. En om een sande baranga salobiwa en terwijl luku de san go kom, dan moet je wansani like yo wantide en je mag saben. A verklaren sa as my konanga wa tapu na wa rookwolk na wa skin ay tapuji. Mosa shiwa momo sani te akong da ko te itak yung a subsidie asma sa u drukador of au sani baka. Au libe preciso giyo. Optie sa creëer namens sa country voor herstel financieel. Ik denk dat als maar dat au je au liep precies zo vierkant toe Masra Gambo. Zo, maar daarom met me etak disi versluit dat gedeelte uitgeleid partij voor tante Jenny af. Dan me nodig tante Jenny uit. Dat me ga go na dumuru camera. Anga de consorte vind. Ja? Dat bekend schuld, dat kom bakate pa podium, dat ko teja volk, sa de suta du, sa de du nga a volk disi, fa de hora volk as potu, fa de fufura volk, fa de du omesan nga volk, dat die de yokot napu, wees een vrouw en wees een heer, isabi toch, tak yere no, volk, gim pardon, want na mi potu in a situatie disi. En meneer Santoki met dat dansje, dat je jepi a volk disi. Dat aan doen. Je verstand, dat aan moest doen. Maar non contact je kom ik man teken document. Sumai horas potu. Wie houdt wie voor de gek? Isabi toch? Isabi toch? Die zijn een boomkop sani. Je verstand, je kon leggen suma uit. Isabi toch? Alekte isapte ga yosi sporo toch? Ja. Vreubel. Ja. Dat de mij ook aan het tap toe veel beeldscherm van de soort sandati. Dat de mij de sandati. Mana sprookjes jara. True. En daarom bovenus ma ik trappen in inasani. En daarom we vanuit het programma ja zo we proberen voor sorry dat de sandisi nou een model voor make you trappen in. Go richting 25 mei. Maar we hebben een clip, we hebben een break, Masra Gambo. Iyama fosu go na break me wan leg des moments aan uit. Dat make des sapi. Dat jere no. Ike chiswans ma ibri yuru. Matalanga iko furu. Deno ma chisisma. Ina ma chisisma moro. En na uitspraak disa uitgeleid partij disi. Na einde finale. Want de no aptera issue moro. De no am no one optie moro collect afvolk uit. I verstand. Kote kabri. Tenka koda se puro. Abakuta. Afakira puro. Afakira puro. Afanyama pura la eri mbere. Afakira puro. Afakira puro. Afanyama pura la eri mbere. Takidi ukira puro. Saide no wasapo. Soki nyama pura la eri mbere. Afakira puro. Yo dummy. Afakira puro. Afanyama pura la eri mbere. Zo, dus dat uyere en uyere samen zien. De no wasa voor. De nyama voor nga herin bere. Mi bri wiri sere fa. Wie is er de manjang? Alasan Mi de man. gado. Maar mi wan teji dem wansani
Tak dakau ede. Bedasi starati. Woron be nyameng. Elonte free ala sot sani. De alamala be me kon bok. Oma kau ede. Dat tidena de a regering die si santoki Brunswijk. Isabito. Dat de krima kau ede da ei breintje. A just wan schilderij dat de wan teke poti in a voorzaal voor NDP. God forbid u kabatuba. De man neptum si Masra Gambo, de man neptum si. Want jere ja tante Jenny. Bobby afuk chima tum si biji wai chirde ara. Dus im sabi e verstaan. Zo. En dat je shi a trasifa medaya. Want een aantal projecten zijn allemaal de ontante Jenny die de betak de bodu. Daar regering is ko finaliseerde, kon klaarde. Want de ja afvamu ni terasan no do. Luko bijvoorbeeld dat versteker meer zorg takangami. Luko Masra Gambo, bumfurus masrefi eshasan lekwan lolo sa. Ang verbinding na mga belangrijk sani. En die president dape in een weekend en zorg ervoor dat kasane opo gisuma. Na ja volk. Na gia volk. Tak amai roko fu set de gron papira gidesma na gisuma na gia volk. Ai seti voedselpakket gidesma chimbonkopu gisuma gia volk. Maar jere jaso. Aborochi. Ja. Na was steker. Ja. Pe dusun suma. E goko. Dus dat de sma kan lip de auto na ansu. Ja to. Meer zorg. Ja. Dat de abranga boto. Na may ka foto si para maribo. O do en belang. Precies. Amai gwe baka da file net de tapa borochi. Klopt. Die verstaan een oplossing. Isabi toch. Mana ome yara brochi di se bouw. Daarom, waarschijnlijk heeft me Abemon ooit asambe plan batu Masra Gambo. Vorige regering, they not doing. Nee, de man plan a money allokeer dat de man nyameng. Isabi di de nyama money da a misif como we no taga wani transparantie. Look at face. Je verstaan. De tag over transparantie. En face is er transparant. Je verstaan. Omdat a doorzektig zo dusdanig dat je shikwet in een hersentaka een kronkel dape. Je verstaan. Look, dat na sanita Masra Gambo. No, sadema wani, sasandema wani, sadama wani. Transparant. Transparantie. Dan wa actie da a vorige regering die hebben in het parlement en regering zo transparantie de man bedoel. A president Zo transparantie. A president no be collega. Daarom brengen ze lobbywang. En ik ga het vandaag weer aanhalen. Of je het leuk vindt of niet. Maar dat is de waarheid. Om een lezen tralala. Bekong in een parlement. Wel. Hij komt een president. Die is hij on tijd in het parlement. Om zijn verantwoordelijkheid af te leggen. Als dat niet genoeg is. Zit hij elke dag als het kan. Met zijn ministersteam daar. Om beleid uit te stippelen. Om een lezen ibeshi minister best doen. Vorige regering na tralala. En nooit die Masra Gambo. En daarom meki. Je shitaki a president disi. No acten fuma want jere no. Wan minister en of wan minister. No. En of wan politiek Ook partij. toen niet. Een ministerie na van volk. En te you delek de man van ministerie dat want dat hem dina volksbelang. Klopt. En odine doet dat hij, de president de bevoegd aba pericatief dat hij. Voor dat jere no. Me pot wan onderminister die moest go los alle grond probleem op in a country. En dat doet toe. Maar dat, Sani, en met tekenisbevoegdheid, voor los op dat je nana sasa bij je kromo, no mag abgrond probleem moro. Want is op de bijis ma fossi, dat is aboskeke, anego lees de fin letter, dat hij sutengo in een kofru en koros kisi, dat poten dape asaptaka ababoskeke, manego luku oteng, Hij verval. hij verval. En En no was aan dat no de mora modo. No. Isabi toch in een lassie. En jullie kinderen, dan jullie die van familie. Je verstaan True. dat dat wang. Isabi toch, een sociaal programma. Een seti. En we moeten prespartori. Want die man me lezen dat man goeie supermarkt baka nga biji gong nga detsan dati. Isabi toch, een president dat jere no asan dat moest komen pa. En dan
Justitie etisi morele 100 100 wagi. waji. Ja, En dan tak de waji moest reina her kondere. Yeser nam. precies. Isabi toch. En wan prespatora taki. En mi lobator dat. Want dat de man die ik geleid uit nono, die de na morasi na toko de data pa toko banyi. Ja, man. Isabanya drie partij. Isabi toch. Na de man be jamane. Da man tak e fa sheriff Moest mus kobaka Da da. ei kobaka. I verstaan toch. Want da man be do de sani. De be store. De be fentaka my store dat de jane sheriff. Mako arche. Dus welke zijn de prioriteiten? Aanpak van de grondproblemen. En we hebben net benoemd op het paleis. Een nieuwe onderminister bij GBB. Minister Ramsukul. Die speciaal belast moet worden. Om alle grondconflicten op te lossen. Voor 31 december. Alle dubbele uitgegeven percelen moeten terug. Dat is een opdracht. Dat hij dat moet doen. Tweede probleem is zorg dragen dat voedsel komt naar ieder, met name betaalbare voedsel. Die foodbaskets zijn er. Er zijn de buurt van 39. We moeten opvoeren. Nou, als het kan 100, maar we letten ook op de snelheid en de tijd waarbinnen het uitgevoerd wordt. En we zien namelijk dat er delen in de samenleving zijn waar er nog geen foodbasket is. En daar hebben we het volgende afgesproken. We gaan die delen van de samenleving in stad, district en verre binnenland, waar er geen foodbasket is, voorzien van voedsel. En ik heb afspraken gemaakt met premier Modi van India. En vanaf december komen er 250.000 voedselpakketten per maand naar Suriname. 6 maanden lang. Maar ik moet niet zien dat Suriname zo gaat groeien. Toch? Het is gezond, maar blijft die bewegen. En gaat in de omvang groeien. Met zoveel voedsel. Maar de bedoeling is dat deze voedselpakketten gratis verstrekt moeten worden aan de samenleving. Dat is een van de voorwaarden in de overeenkomst. En ze zijn al zeilende nu. En dit zal 6 maanden lang gebeuren. Daarnaast hebben we gezegd, ons sociaal programma moet beter. Mensen die geen aanspraak maken op koopkrachtversterking moeten eruit. Er moeten mensen inkomen die daar daadwerkelijk aanspraak op maken. En daarvoor hebben we een nieuw team vanuit het kabinet aangezet om dit allemaal met de minister van Sociale Zaken te doen. Vervolgens zeggen we asfalteren van wegen, infrastructuur. Daarmee zijn we al begonnen, er is geld gereserveerd. Vervolgens zeggen we, elke Surinamer moet een woning of een perceel of een woonoplossing. En die worden uitgevoerd. Overheidspercelen, wat percelen zijn uitgegeven en niet bereikbaar zijn voor het volk. Die percelen die worden ontsloten met weg, met infrastructuur, zodat iedereen zijn perceel kan bereiken en iedereen zijn perceel kan bewerken en iedereen gebruik kan maken van de 7% lening van een bedrag van 1,6 miljoen SRD, dat ze een huisje daar kunnen bouwen. Maar dan heb je personen die geen percelen hebben gehad, nog. Daar is het beleid ontwikkeld dat er nieuwe gebieden aangeboord zijn door de regering. En daar kan men ook percelen aanvragen. Voor Kommerwijnen is het Voorburg en Richelieu. Voor Saramaka is het Fai. Voor Nikeri hebben we percelen ook, grond ook vrijgemaakt. Reeberg is er nog wat ruimte. Para is nog wat ruimte. Maar dan hebben we een situatie waarbij personen soms zelf gronden willen kopen. Ze willen niet afhankelijk zijn van Lanti. Maar gaat u nu naar wat een stukje perceel kost van 500 vierkante meter. Gaat u op internet en dan gaat u zien wat de prijzen zijn. De prijzen zijn tussen 20.000 en 30.000 en 35.000 euro wat die percelen kosten. Wij hebben als regering gezegd nee. We gaan met particulieren praten.
particulieren die gronden hebben, goede gronden hebben. En die bereid zijn met de regering samen te werken. En dan voeren we overleg. Van luister, uw grond kost 30.000 euro. En waarom kost het zoveel? Ja, regering, we moeten een weg, we moeten infra, we moeten stroom, we moeten riolering, we moeten water doen. Daarom kost het zoveel. Dan tekenen we een overeenkomst. PPP, public, overheid. Private, bedrijfsleven, partnerschap, samenwerking. Waarbij dan de regering de samenleving wenst te helpen. De samenleving wenst te ondersteunen. Samen met public en private samenwerking. Waarbij wij inkomen met publieke activiteiten. Zoals weg, infra, water, nutsvoorzieningen. En die eigenaar van het perceel moet zijn prijs verlagen. En vandaag verkopen we percelen Libanonweg voor 3.500 euro verkopen we daar zo. En ze worden als warme bollen daar verkocht. Gisteren Houtuinweg daarachter, 50 percelen die meer dan 25.000 euro waard waren. Die zijn teruggebracht naar 6.000 en gisteren zijn ze allemaal verkocht bij de launch van het project. Allemaal zijn verkocht. Kommerwijnen heeft ook. Weliswaar is een van de projecten. Dat gaat binnenkort hier gelaunched worden, want het is al goedgekeurd door de regering. En zo zijn er 11, 12 van deze projecten goedgekeurd, waarbij u goedkoop perceel kunt kopen. U kunt goedkoper lenen, 7% rente, 1,6 miljoen. En wat kunt u nog meer doen? Uw grond omzetten in eigendom, grondconversie. En nu kunnen personen tot 2 hectare hun grond omzetten in grondconversie, in eigendom. Dan krijg je zekerheid, krijg je meer investering. Ga investeren, beter willen investeren. Maar dan heb je ook ervoor gezorgd voor duurzaamheid. Mensen gaan niet bang zijn dat de perceel ingetrokken gaat worden. Mensen gaan niet bang zijn dat ze niet gaan investeren. Al deze zaken realiseren wij. Voor wat betreft Kommerwijnen. Nou, laat ik ook aangeven, laat ik ook aangeven voor wat betreft veiligheid. Is de opdracht gegeven aan de minister. En ik zie dat de minister OW heel hard werkt. Voor einde van dit jaar moet er meer dan 100 politievoertuigen rijden over heel Suriname. Alle politiestations moeten voertuigen hebben en die criminelen moeten stuk voor stuk ingerekend worden. Ook in Kommerwijnen. Ja? Minister, zorg voor die voertuigen er zijn. Ik zie al dat die voorbereid geld is al beschikbaar. Veiligheid moet terug. Ja? En als de sheriff weer in town moet komen, dan gaat die sheriff weer in town komen. Ja, laten we die afspraak maken. Zo, dan wat een prespaar story dit is, dan belas even uit het oog. Je verstaan. Dan nou, grondtori, ik voorbeeld dat onder minister, die moest los den grondprobleem op. Die sabi dus dat wat als work collectie ja minister. Kijk, loko ay go bon furus maar vergeten. Kijk, grondproblematiek nou problematiek sinds jaar in regering uit Masragambo. Ja. Isabi en asamu seti. En wat die me kom. En asan dat seti. A desoka balek van betaka fesitaki no malas igromoro. Maar onder minister die si Masararam Sukul, die ap ikenes bevoegdheid, die is zorgen dat alle jutore seti. O die doronen na snelheid. Die verstaan de president taki fosa einde van de periode no wasman no mag klagen moro taki damilas mi grong dana disim no machis mi grong papira na de sandati. Je verstaan dat na wang en nu ome mogelijkheden. Ik kan je slaan die grond. Je sabi toch dat awang atrawang na samen de man die a bigi grond ome tare grond. Dan regeringen go in senanga de PPP dat want taki lanti pay public private dat a bedrijf. Je sabi toch anga a partnership en juna one of the partner die ook participera in dat grond die best 30 en 40.000 en door $60,000.
Isabi dus Ja. de regering ko in en me kwasi want ja wan lop sma chis goroma de no madoro De pede man ko mandoro na de man gro Masra Gambo. ni wan pasi no meki En a vorige regering praat om een soort low man. De man die de man gro lektat yo de man apapira maar de man no sap ni tispe a gronde. Wel- Omdat passie no de infrastructuur no de Masra Gambo. we ala de san dat a regering de bezig is seti money allokeer ke ba if yabi grong a otentot da pase megwa otentot stromegwa otentot waterega otentot en En dat na a beleid sa regering die se stippel uit Masra Gambo. juist We unune kon fu kon te itak yo wogi wan baki na nga fisi. En go wegi a uku go fisi srefi. dat wan Isabi? dat wan taki archi maluku manana sasa bayo koromo sawe tak jaso ano verkiese stunt na san yu apfanodu dus de jong wang vooral en dat je shitaki i kan go studeer ook toe de man de ga na tenanga de amto wanga de president i kan go studeer de man stomi klaar go met oil and gas dus so ook toe a regering disi set konji bataki if ya jong wan je work de je dumina nga PPP a private sani dat wan tak if you know wan waktilanti fen gorong dat je go buy gorong isabi to maar de zeker taki stroom heb sa dape water dape a passie boom en dat belangrijk na so je bouwen volk op in je bouwen volk op anga pakket alhoewel mim taking mana wa yepi premier Modi tak o yepser nang fujiser nang paket siksi mulanga Ja. ma ano beju go beji taku go ja volk paket want wa losande isabito ma de paket na echt potisma sma di abe echt dranga Van nodu. no een soort vangnet we jepi en je zie in a social wan jong san seti wan jong isabi so lazy if yuna biji basito de teji a forman tak yere tuan woroko ma mai talam futwa woroko Ja. de tek wan troubleshooter dus dat a wan terfisman dat gogo dwa worko de chara papira ji mek meeting kan dus a data president di sedu dus na wan soort bypass if ya wan probleem in bere dat de man shitak yong trafas no de mamam libi amam plasje amam go af dat de man mek wan bypass je en data president di sedu en mek a bypass fu sorgu takala sane go doro dus dat wan taki yu grontore wakadoro yu ka abi eji also lek young one je studeer i ka worko i bai also en dat HR a middenstand En precies dat pe ade ook tu Masra Gambo. Luku a 7% linien dat pe tu. ja toch Ikan gua bangi fuku tekwa 1,6 miljoen voetbal. Weet juist je? En natuurlijk, maar ook al leg je uit dat het slecht is, dat het dit niet goed is. En wat los aan de ook al leg je uit. Mijn mensen, pede man bij de toen. Pede man bij de toen de desan bem city. so utak moy de matak botro shwiti mabaru tapu so archimalu kumana na sasa bayo kormo da lek fawe taka tortu aso adena trasitu lange du fen ye du fiu en apchi wandi kan du ji serfi wante fi fen of de persil dati i bowi pchi oso da si bere presidente Makasih, Pra, sanito Masra iya Gambo. daya terus yani na gorong Paranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante op je perceel. Elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki kat napu de tak ay mina wan jaja sarana mam. Mam mi eji jari wan TV na lanti grond. Ik zette om grondconversie na mi eigendom. Isabito. Ja. De kan nakatapi bos de tak ay mi jaja mit napu. A regering die zorgt dat mi kon de zelfstandig met napanga mi tufuta tap goron tapu. Mine swift moro. En mine na masak dignity gambo. Barang asa lobi wang. Lek fa Masra Gambo taki. Knap tapi futu. A regering e langa wa anu kong unumus du unu deal. Fusorak ervoor takasanel lolo. Misschien wan losan gebeur no. Misschien wan pchinso ook toe in a onderwijs. Vooral naar de jongen. En dit is nou een oproep mee doen naar de jongen. Amto kies a opleiding ook toe bano
petroleumtechniek. Dat want taki adoro e opo. Want dadelijk de komende periode, want booming business dit dape. Met alle handen, u go, u grijp aan en zorg ervoor dat jullie de beste van maken. Dat na oproepelijk jongen met tegen. Maar als laatste, volgens mij tapu, bransa lobiwan, misschien nog steeds maar e poti doti, e trowe uit wagi en noem maar op. Zorg ervoor dat je in e trowe doti na strati. Want strana wie alamala, horsran kring. En te eigen om een punt dat die, dan zorg ervoor dat je doe je deel voor horsran kring. Me baru, wan grand tangi. Dis na vikash, 2 punten. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights.